Ja, we zullen er in kwart zijn we er weer op uit. Het seizoen begint natuurlijk weer. Dus uw knauwske die kan weer op paard. En ik ben even met gastel bezig. Ik zeg namelijk dat die banen net helemaal lekker. Dat nog ik even het dekseltje eraan gewoon en dat hak ik bij deze hek al in. En dat ook nog bij die treedek. En dan maak ik dat even skiën, even erop blazen, even lucht. Ik ga je dat van dat compressed air, heb je natuurlijk zo'n mooi busje. En dan even erop blazen en nou, die ene, dus werd het eigenlijk om. Deze dus. Nou, die baant nou in ieder geval weer als salve. Zo maakt het, hè? Hebreeuws erover. En zo ga ik dus die in en doe ik nou deze even. Maar alleen om te denken dat dit denk je net naar binnen te valt, want dan weet ik net waar ik hem bij halen moet. Nou, die er al. Nou, deze even dat last, dat kan met 2 schroefjes daarin. Zo, en ja, daar komt het gas dus binnen. Nou, hieromheen even wat skiermeidje, daar even wat lucht in spuitje. En dan moet het wel. Nou, dit gedeelte kan dus naar beneden te zakje, dus even kap erbij. Het dekseltje er weer op. En nu zie je dat het doet vanzelf.